Und das mache ich hier miteinander. De vochtig opbergen. En dat wordt in ieder geval, dus ja, ik heb al een beetje een afrijden, moet ik maar denken. Maar dat geeft niet, dus jouw rijverhouding is goed, de versterking is goed. En zelfs vanmiddag, vanachtermiddag tegen de... Und gleich links hoch, gleich links hinunter und fährt nicht drüber hinaus und wieder hinunter und dann hin und her, sodass rein auf der Brücke geht, da ist es ein Brunnen und eine kleine Kapelle. Nicht gerade Konto, sondern mit meistens Kluba, annars är det kanske inte så strömt. Ну, принято сообщение великолепно. Также нет вопросов. Спасибо. На такие условия. Road back out to your choice. And I'm not exactly where you live, Mike, but